belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Medewerkers van verzorgingstehuis Bethesda hebben vanochtend voor enige tijd het werk neergelegd. Ze deden dat uit solidariteit met verschillende medewerkers van het verzorgingstehuis die naar huis zullen worden gestuurd. Het gaat onder meer om 4 onderhoudsmedewerkers waarvoor geen geld meer is, zo laat Bethesda weten. De vakbond is erbij ingeschakeld en er wordt gekeken om te voorkomen dat de mensen naar huis worden gestuurd, zo zeggen de medewerkers. Afgelopen vrijdag is in de Rijksministerraad een rapport besproken waarin is onderzocht hoe het staat met de visumaanvragen voor het Caribisch deel van het Koninkrijk. Daaruit blijkt onder meer dat in 2018 en 2019 een groot deel van de visumaanvragen voor Curaçao zijn gedaan vanuit de Dominicaanse Republiek en Haiti. Dat geldt ook voor de andere landen van het Koninkrijk. Alleen in Sint Maarten waren er opvallend veel Jamaicanen die een visum hebben aangevraagd. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei em Aqualectra, ta honrar de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Coração chiquito no meio do mundo. Se a botar coração, não tem importância botar ela blow. A botar coração, botar me em lugar especial. Ou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of chama 0800 0135. Muito nos contribui na melhor Curaçao. Afgelopen zaterdag vond er bij Juan Domingo een familiedrama plaats waarbij een 28-jarige man zijn moeder probeerde aan te rijden met een auto. De man heeft ook allerlei vernielingen aangericht in een huis en heeft verschillende familieleden met de dood bedreigd. Toen de politie kwam was de man al gevlucht, maar uiteindelijk kon hij worden aangehouden. Hij bloedde hevig aan een van zijn polsen en moest worden opgenomen in het ziekenhuis. Daarna is de man gearresteerd en vastgezet. Het gaat goed met de vaccinatiecampagnes in het Caribisch deel van het Koninkrijk. Dat schrijft de Nederlandse minister van Volksgezondheid Hugo de Jonge aan het parlement. Op Aruba en Curaçao heeft meer dan 65% van de volwassen bevolking minstens 1 vaccinatie gehad. Op Sint Maarten is dat bijna 40%. Op de BES-eilanden zijn er ook veel mensen gevaccineerd. Op Bonaire heeft meer dan 75% van alle volwassenen minstens 1 vaccinatie gehad. Op Sint Eustatius is dat aantal iets boven de 50%. Op Saba heeft meer dan 90% van de volwassen bevolking 2 vaccinaties gehad. Volgens de Jonge is er op Saba dan ook geen sprake meer van een vaccinatieprogramma. Op de andere eilanden wordt nu geprobeerd mensen over te halen zich te laten vaccineren die in eerste instantie moeilijk te bereiken waren. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Vanaf vandaag beginnen de werkzaamheden aan de leuningen van de Julianabrug. Die werkzaamheden zijn nodig en zullen ongeveer een maand in beslag nemen. Dat heeft de overheid bekendgemaakt. Aan automobilisten wordt gevraagd om rekening te houden met de werkzaamheden en ook zachter te rijden dan normaal gebruikelijk. De kerk van Lagoen heeft weer nieuwe ramen en dat is opvallend nieuw. De kerk van Lagoen heeft weer nieuwe ramen en dat is nieuws omdat pastoor Baak 2 weken daarvoor 's ochtends vroeg ontdekte dat onbekenden alle ramen uit de kerk hadden gestolen. Kort daarvoor was de kerk volledig opgeknapt, dus het ging om hele nieuwe ramen. Het was een schadepost van meer dan 10.000 gulden, maar een anonieme donor heeft dat geld overgemaakt aan de kerk en nu ziet die er weer prachtig uit.
De Curaçaose voetballer Rizetli Bazoer is niet beschikbaar voor het Curaçaose voetbalelftal. De bond heeft wel zijn naam op een lijst gezet van mogelijk op te roepen spelers. Maar volgens Bazoer is hij altijd duidelijk geweest en zegt hij te kiezen voor het Nederlands elftal. Hij vindt het jammer dat de Curaçaose bond niet naar zijn verklaring heeft geluisterd en vraagt zo snel mogelijk van de lijst te worden gehaald. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.